Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het OM 12 aanklachten heeft tegen Tyson Kwant. We hadden het er gisteren al over in het nieuws van Extra Journaal. De proforma zitting tegen Surendi Tyson Kwant was gisteren in Nederland. Hij zit vast in de extra beveiligde inrichting in Vught. En het Openbaar Ministerie heeft laten weten dat ze 12 aanklachten, 12 ernstige strafbare feiten op een rij hebben gezet tegen Kwant. Zoals het medeplegen van verschillende moorden, het medeplegen van een poging tot moord, het uitlokken, betalen en opdracht geven tot moorden. En daarnaast wordt hij ervan beschuldigd gebruik te hebben gemaakt van cryptotelefoons en op grote schaal drugs te hebben gehandeld. En het Openbaar Ministerie die vindt dan ook dat hij vast moet blijven. Er is door de advocaat van Kwant een verzoek tot voorlopige vrijlating, schorsing van de voorlopige hechtenis ingediend, maar het OM is het daar niet mee eens. En volgens het Openbaar Ministerie is Kwant duidelijk de leider geweest van de No Limit Soldiers bende. En het OM heeft tijdens de proforma zitting ook aandacht gegeven aan de hiërarchie en de rol van de verschillende personen binnen de organisatie. En daarom willen ze dat hij vast blijft zitten en dat bij de inhoudelijke behandeling er daadwerkelijk meer ingezoomd zal worden op de rol van Kwant bij al deze ernstige strafbare feiten die het OM heeft voorgelegd. Randon Consulting reageert op beschuldiging. Het gaat om het bedrijf Randon Consulting Limited in Malta van Mario Galea. Hij heeft eerder gereageerd op beschuldigingen van minister Cooper. Toen zei hij van wat Cooper zegt dat ik zou hebben gekregen is veel te veel, is niet correct die cijfers. En nu reageert hij op beschuldigingen van Luigi van Nijten van de PAR. Die heeft gezegd dat het bedrijf van Galea zou zijn gelinkt aan de Armeense overheid. En dat is helemaal niet waar volgens Mario Galea. Hij zegt dat Luigi van Nijten op AI is gegaan en heeft gesurfd over het web. En daar een link heeft gevonden tussen twee bedrijven die allebei Random Consulting heten, maar niks met elkaar te maken hebben. En daarom vindt hij het betreurenswaardig dat hij weer in de Curaçaose pers negatief wordt afgeschilderd. Zoals bekend is Mario Galea door toenmalige minister Javier Silvania ingehuurd om te helpen bij de modernisering van de online gamesector op Curaçao. Politie geeft informatie over reeks inbraken die vonden plaats in de nacht van zondag op maandag. Ook daarover hadden we het gisteren in de uitzending al, maar het zijn echt grote inbraken. Er is namelijk achtereenvolgens bij filialen van McDonald's en Kentucky Fried Chicken ingebroken. Niet overal wist men met de kluis mee te gaan, maar het is echt een marathon aan inbraken geweest, waarbij dus gebruik gemaakt is van door gestolen spullen. Die waren eerder bij de brandweer gestolen, waardoor ze bij de verschillende filialen naar binnen konden gaan. En ook zijn de camerabeelden onklaargemaakt in de meeste gevallen. De politie die zegt dat het een enorme zaak is en dat er veel aan te doen is om de daders te vinden. Tegelijkertijd schrijft de Extra vandaag dat dit misschien een gevolg is van de nieuwe actie die de politie heeft aangekondigd. Salis Est. Het is genoeg geweest met criminaliteit, daarvoor is de politie meer op straat. Maar dat betekent ook dat als de politie overdag op straat is geweest, 's avonds heeft gecontroleerd, er 's nachts bijna geen politie op straat is, zo meldt de Extra. En daar hebben de inbrekers mogelijk gebruik van gemaakt. Curaçao heeft geen beleid voor toerisme, dat zegt Rob van den Berg. Hij heeft onderzoek gedaan naar een studie waarover we ook al in het Antilliaans Dagblad hebben gelezen. Namelijk een studie door de Sustainable Travel International en de George Washington University. En volgens Rob van den Berg van de groep economen hier op Curaçao, die laat weten dat er op Curaçao daadwerkelijk niet echt één iemand of één groep verantwoordelijk is voor het toerismebeleid. Er is zomaar een
groei geweest. Die groei is fantastisch, die groei is goed, maar hoe je dat moet inkapselen, hoe je dat moet sturen, wat er verder voor gedachten aan zijn, daar ontbreekt het over. Er is en er was geen economisch toeristisch beleid voor Curaçao, niet in het verleden en niet in het heden. En daar moeten we wat aan doen, aldus Van den Berg. Leden OM op Sint Maarten stappen naar de rechter. Volgens de Extra staan er verschillende leden van het Openbaar Ministerie op Sint Maarten klaar om naar de rechter te stappen voor een salarisaanpassing. Het is een beetje ironisch, omdat normaal natuurlijk het Openbaar Ministerie zelf mensen voor de rechter brengt. Maar nu zijn verschillende leden van het Openbaar Ministerie zo zat over veranderingen die zijn doorgevoerd in 10-10-10 en nog steeds niet zijn geregeld, dat ze ervoor hebben gekozen naar de rechter te stappen. Het gaat om een langdurig geschil over de salarisbetalingen van leden van het Openbaar Ministerie op Sint Maarten. En daarmee wordt opnieuw aandacht gevestigd op een overeenkomst waar is vastgelegd dat de salarissen van leden van het Openbaar Ministerie periodiek moeten worden aangepast. Gebeurt dat niet, ja, dan moeten ze naar de rechter toe. Sport, brons voor Terence Agar. Hij heeft gisteren gewonnen, maandag in Birmingham gewonnen op de 4x400 meter. De Curaçaose renner haalde daar een mooie medaille. En het was opmerkelijk, de Nederlandse pers heeft heel veel aandacht ook voor het feit dat de vriendin van Terence Agar, Lieke Klaver, zelf ook rende en zelf ook zeer succesvol was. Het gaat om een stel, deze twee topatleten. Maar Terence Agar is Curaçao's atletiekhoop en die heeft weer een mooie medaille gehad. Gefeliciteerd. Ruzie loopt uit de hand. Dat gebeurde in de late uren van de nacht, afgelopen nacht. Toen kreeg de politie van Montagne een melding om naar de Kajatijn te gaan. Daar troffen de agenten een voertuig aan dat een stuk van een heuvel was gereden. Er stond nog een ander voertuig dat eveneens aanzienlijke materiële schade had opgelopen. En het bleek om een ruzie tussen een man en een vrouw, beide van Haitiaanse nationaliteit. De man stapte in zijn voertuig en verliet de locatie. De vrouw maakte op haar beurt van de gelegenheid gebruik om haar spullen in de auto te laden, zodat ze het huis kon verlaten. Maar dat de man op het moment dat ze met haar auto vertrok, zijn voertuig vuurde hij op haar af en botste tegen haar auto. De vrouw raakte daardoor de controle over haar voertuig kwijt en botste vervolgens tegen een voertuig dat langs de kant van de weg geparkeerd stond. Het was dus een grote schade. De politie heeft de zaak in onderzoek en er zijn dus 3 voertuigen materieel beschadigd. En de politie die heeft zowel de man als de vrouw aangehouden. En er moest een kraanwagen worden ingeschakeld om het voertuig van de vrouw uit de benarde positie waarin het terecht was gekomen te bevrijden. Helemaal uit de hand gelopen dus. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está time completo, sempre apresentar trabalhadores preparar, capacitar e motivar para ajudar a companhia de necessidade. Quality Services está encargado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorar o talento e oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro que você pode querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons.
Ja, het kan niemand zijn ontgaan. De aardbeving in Colombia in de vroege maandagochtend rond 7:30 vond er een aardbeving plaats met een enorme kracht. En de regering van Curaçao laat weten dat alle Curaçaoënaars die momenteel in Colombia zijn zich kunnen melden. Ze kunnen online registreren bij de informatieservice van de Nederlandse ambassade. En dan moet u zoeken naar https://informatieservice.nederlandwereldwijd.nl. Als u dit ziet en u bent in Colombia, zoek eerst op nederlandwereldwijd.nl, dan komt u daar ook. En dan kunnen ook een WhatsApp worden gestuurd met de Nederlandse ambassade. En dat nummer is +31 857 737 400. Voor mensen die in de problemen zijn geraakt of die geregistreerd willen worden. Omdat er natuurlijk nu sprake is van een onduidelijke situatie in Colombia. Dat heeft de regering van Curaçao laten weten. Er is ook medeleven voor de slachtoffers van de aardbeving. En dan gaat het niet specifiek om de Curaçaoënaars, maar voor alle mensen in Colombia die hiervan te lijden hebben. De regering van Curaçao betuigt haar solidariteit. Tevens spreekt zij haar medeleven en kracht uit aan de families van degenen die door deze tragische aardbeving zijn getroffen. Veel kracht en hoop voor jullie. En ook de Groene Partij, de PNP, betuigt diepe solidariteit met het Colombiaanse volk na de verwoestende aardbeving. De partij heeft met grote droefheid kennis genomen van de zware aardbeving en die recht alle sterkte op de bewoners. Vanuit de bovenwinden is bekendgemaakt dat alle patiënten die vanuit Sint Maarten, Saba en Stesia in Colombia zijn om behandeld te worden, allemaal getraceerd zijn en allemaal in veiligheid verkeren. Dat heeft minister Clarence Connor gezegd, de nieuwe minister van Volksgezondheid, Sociale Ontwikkeling en Arbeid op Sint Maarten. En er wordt nu gekeken wat er moet gebeuren met de patiënten. Sommigen kunnen daar blijven, anderen moeten worden weggehaald. Maar in ieder geval was hij blij dat er goed en snel meteen een zicht kwam over deze verschillende patiënten. En dan gaan we naar internationaal nieuws en dat heeft natuurlijk ook te maken met Colombia, want daar zijn de reddingsoperaties nog steeds bezig voor slachtoffers die vastzitten onder het puin. De orkaan had een kracht van 7,4 op de schaal van Richter en was de zwaarste in decennia. Er kwamen zeker 164 mensen om het leven en momenteel zijn reddingsteams, bijgestaan door de politie, militairen en vrijwilligers, hard aan het werk met graafmachines om onder het puin naar overlevenden te zoeken. De stad Pereira is zwaar getroffen, daar zouden complete woonblokken zijn ingestort. Er worden dus ook meer slachtoffers gevreesd. En ook in Cali zijn mensen omgekomen, 85 in totaal. Tientallen gebouwen zijn er ingestort of hangen nu schuin. Vanuit de hele wereld is er steun betuigd. U hoorde het net van de regering van Curaçao en ook van minister Connor van Sint Maarten. Maar ook de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Tom Berendsen heeft op sociale media zijn medeleven betuigd met de slachtoffers van de aardbeving. Nederland steunt Colombia in deze moeilijke tijd. Reisorganisatie SAWD liet gisteren weten dat zo'n 80 Nederlanders momenteel in Colombia zijn. We moeten natuurlijk ook kijken over het aantal Curaçaoënaars. Dat loopt natuurlijk soms synchroon, omdat alle Curaçaoënaars een Nederlands paspoort hebben. En daarmee wordt gekeken hoeveel mensen het daadwerkelijk gaat. Maar er zijn nog geen verhalen naar voren gekomen, of in ieder geval niet bevestigd, van mensen uit Curaçao of uit Nederland die gewond zijn geraakt. We houden het voor u in de gaten. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.